Waar het waasjetioen veilig naar de Sinnevertjuster Sjen wol, had een eclipsbril nodig. Maar waar het er nog in voor helje woer, moest goed ziekje. Op een soort plakken binnen de speciale bril intussen uitverkocht. In Serusteveen wie een zijn waasjetemoor nog wol te krijgen en dat is net ongemurken bluen. Toen we hier aankwamen was er maar een kleine korte rij, maar nu begint het steeds erger te worden. Ja, ik kom uit Alkmaar vandaan. U komt helemaal uit Alkmaar om in Serusteveen de bril op te halen. Ja, alles is uitverkocht. Bij de ANWB, alles is uitverkocht. Misschien ben ik meestal zoals ik krijg wat te let die erachter komen. Misschien maak ik even een bril halen. Dus ja, het is ook een beetje eigen schuld. Ik zie al een hele tijd te twijfelen van zulke nou wel doen of net. En nou ja, uiteindelijk wie dit echt de laatste kans. Ik ging dan maar beginnen en dat het net lukt wie dan wie het extra. Oh, dan kist het net zien. En ja goed, ik vind het wel heel leuk om jong mij te maken natuurlijk. Een schoonwinkel in Serusteveen zegt de vraag naar de bril groeien en kocht een grutte partij in. Ik zit van de week al hier erom met Niels en ik zei die dingen mag gaan. Dus ik ga ook weer met bellen. 10, 20 keer nee, helemaal uitverkocht en ik ben met hier kringen. En had ze wat ophellen, midden in de nacht heb ik naar halve week erin, nee, naar harde week, dat ik ze ophellen. Maar dat wie juist, dat wie ze samen kwijt, dus op een gegeven moment bellen. En toen had ik nog een adres gevonden. En zo hebben we nog een aardig voorraadje. Akkoord. Super. Hey, fijne dag. Dank u. Het is gelukt. Ja, je kwam mij een big smile uit de winkel. Ja, maar het is ook gewoon wel grappig. Want je komt hier aanrijden en je denkt van nou, ik ben wel op tijd, het zal wel meevallen. Maar die rijden wordt alleen maar langer. Maar u heeft er 2, dat is genoeg? Ja, we zijn met z'n 4 en nog wat visite, dus dan wisselen we af en toe even. Want voor €15 per stuk ga ik er ook niet meer kopen.